Goedemiddag kijkers, het is vandaag zondag 22 februari van het jaar 2009 en met vluchtentijd, want het is alweer carnavalszondag en dat betekent een optocht bij Den Dreumel. Hij begint al om 11 minuten voor 2. Ja, je hoort het goed, 11 minuten voor 2. Ze hebben hem 20 minuten vervroegd, alle paar jaar. De rijen, ja, daar kunnen we over twisten. Ja, en je zag hem hier al neven komen, de grote vrachtwagen altijd vooraan in een optocht. Die heeft een hoop carnaval prularen, ja, zoals ze dat zeggen, bezig. Hoedjes, neusjes en van alles en nog wat uitgedeeld wordt door de dansmarietjes ieder jaar. En dit jaar de optocht in Horst, het is weer een grote optocht als je kijkt naar de opgaves. 10 grote wagens, 4 kleine wagens, 8 grote groepen, 10 kleine groepen, 13 duo's. En 6 losse gekken. En wat die duo's en losse gekken betreft, ja, dat zijn degenen die zich opgegeven hebben. Maar we weten uit het verleden dat er altijd mensen zijn die zich gaan niet opgeven. En op een gegeven moment gewoon in de optocht tevoorschijn komen. Eén ding hebben we ook, en daar hebben we alweer geluk mee vandaag. Van de meer geregende het nacht, maar inmiddels is het droog geworden. Het is wel bewolkt, maar dat mocht de pret niet drukken. Het is droog, het is niet koud. En wat willen we nog meer? Dan gaan we naar nummer 2 is dat toe. En dat is een Henkie. Henk vervuurt de politie. Of ja, je is geen politie, maar Henkie die moet een beetje in het voort. Die staat in contact met wie er met die even de optocht lopen. Dat in heel fijn de optocht een beetje dat hij niet hard gewoon vuur aan om de gaten een beetje te dichten. Hier is Remco Scheres, onze commentator. Die probeert de mensen een beetje op te warmen. En even de kant van de weg natuurlijk, dat die enthousiast waren en dat die dadelijk als de optocht langskomt, dat die mensen er flink tegenaan gaan. Hij doet het ook alweer verschillende jaren. En na onze Remco kregen we voorsprimus en onze ceremoniemeester Roland van Helden. Nimmer in een peert met koets, maar dit jaar zitten ze op een grote trike, je ziet het. Ze kunnen er net allebei achterop. De voetjes waren net niet groot genoeg of waren net binnen de maat dat ze erop pezen. Jan, voor het laatste jaar voorsprimus, oftewel Jan Schatter, de laatste keer dat hij erbij is. Want ja, in november van dit jaar hult hij ermee op. Dan scheidt hij de roeders voorst en zal een Dreumel moeten zorgen dat ze een nieuwe voorst krijgen. Ja, en je ziet het Jan, die geniet er nog wel van dat hij nog een keer rond mocht door Horst. En die zal de komende dagen ook nog ongetwijfeld druk hebben. Want ze hebben nog heel wat zaakjes af te handelen naar alle kroegen toe in Horst. Je hebt natuurlijk dinsdag dinsdag de kinderoptocht. Maandag de kinderoptocht moet ik zeggen en dinsdag de boerenbrood. Zo zit het in Horst altijd in elkaar. Nummer 5, dat is de cupvulling, dat is de familie Kuppen en de familie Vullings. Jaren zien ze er al bij in een optocht. 4 personen zien ze en zij spelen onder 1 hoedje, zeggen ze. Ja, en je weet het, vanaf januari 2010 wordt de gemeente Horst en de Maas, zo zal ik ze nog maar nemen, want ze zien er nog niet helemaal uit of het Horst en de Maas blijft, wordt uitgebreid met een aantal dorpen en ja, dat heeft toch allemaal veel eerder in de vuur gehad en ja, zij zeggen er wordt een beetje onder 1 hoedje gespeeld allemaal. Zerum komt erbij in ieder geval, Tinderen, Zwolgen en Milderen. Dat zijn de dorpen die en de gemeentes die er bij Horst en de Maas bij gaan komen. De familie Cup en de familie Vullings dus. En prachtig versierd moet ik zeggen. De eerste muziek in een optocht en dat is de fanfare Sint Cecilia uit Amerika. Eens even luisteren wat ze er van blazen.
Zo, dat is allemaal goed gegaan. Je ziet het, kijkers. Ze hebben onze cameraman Thij niet omgelopen. Ze hebben hem netjes laten staan tussen zich heen. En allemaal goed gekomen dus met Sint Cecilia uit Amerika. Twee losse gekken hier in de optocht. En dat zijn er een paar die zich niet opgegeven hebben, als ik het goed zeg. Het geld gruit ons niet op de rug. En dat is in ieder geval Truus Wijs, dat zie ik. Die er ook al jaren bij is in een optocht. Niet opgegeven in ieder geval. En dus ja, als dat maar allemaal goed komt straks op het eind. Maar dat zal de pret niet drukken. Nummer 8 zien we weer aan. En dat zijn de vrienden van Johan Jansen. En Johan Jansen, dat was de prins van 2 jaar geleden. En met de kamerij en de kinderen doen ze sindsdien mee aan een optocht. En wij lopen voor aap, zeggen ze. Prachtig versierd, prachtig aangekleed, je zit het hier. Hallo, hallo, zeg eens wat tegen de meneer. Hallo, leuke optocht hè meneer. Ja, leuke optocht hè Bokito. Hallo. Dag, dag. Ja, Bokito is voor de eerste keer de Bokito. Je ziet het, een boekspreker is er nog bij. Ze zien in de kleine wagen, hebben ze bezig 23 mensen die dat allemaal verzorgen hier in een optocht. En het ziet er schitterend uit, je ziet het. Zelfs de banaantjes zien erbij. We zullen ze straks wel eens even proeven. Prachtig goed gedost. Nummer 8 dus in een optocht. De vrienden van Johan Jansen. En die zullen ongetwijfeld bij de kleine wagens mee gaan doen voor een prijs. Want daar zijn de opgaves niet zo groot. Ik zei het al, 4 kleine wagens. Dus er zullen ongetwijfeld 2 prijzen zien. En als je ziet hoe deze groep trots ziet, nou, dan zullen die ongetwijfeld mee gaan strijden voor de eerste prijs. En je zit zelfs in een aap gelogeerd. Apenzet. Carnaval is nog maar net bezig en ze zien al een beetje bezopen. Maar dat mag in een optocht op een nette manier tenminste. Geen beer, maar even goed de zetten uit hangen. En je ziet het volk genoeg naar de straat. Dan gaan we naar nummer 10 toe. Nummer 9 is er blijkbaar nog niet, dus dan gaan we door gewoon naar nummer 10. Dus, en er zit er trouwens nog hier tussen, dat is nummer 6, dat is Jan Cox, niks aan de hand. Jan Cox, prins Jan de Zevende van een heel wat jaren terug, als losse gek. En die heeft volgens mij van alles aan de hand, want die zat gans in het verband. 3 keer 11 jaar, Lemmen en Co. Dat klopt inderdaad, ze doen voor de 33ste keer mee. En de laatste jaren zeggen ze altijd, het is Lemmen en heel veel Co. Want het zijn de families Lemmen, Oudenhoven, Riswijk, Vernooijen, Vullings en Pieters. Die deden al 33 jaar zo'n beetje samen mee aan een optocht. En omdat het de 33ste keer is, zeggen ze, wij zien de feestvarkens van de optocht. Je ziet het hier prachtig aangekleed. Allemaal een varkensneusje op. Geweldig. En dit is toch een hele prestatie als je 33 jaar en 1 stuk meedoet in de optocht in Horst. De grote groep zien ze 32 personen. En ongetwijfeld, tenminste dat mogen ik hopen, zal de Dreumel ze straks in de meertaal bij de prijsuitreiking even extra in het zonnetje zetten. En ik denk dat dat wel mag als je 33 jaar meedoet in een optocht. Dan hebben we hier ook niet opgegeven. Maar ja, als je als jaren commentaar geeft dan links en rechts, dan weten wie dat zien. Dit zijn de snoetjes van de optocht. Ze noemen zich de snoetjes van de optocht en dat staat Petra Verstegen en Natja Beurskes. Als ik het heel netjes moet zeggen, is dat Petra Leijster Verstegen en Natja Beurskes. En doen we dus in de optocht. Dan krijgen we Crisis door Hoyewa. Je zag ze heel kort in beeld. En hier ook een duo.
Ja, en dat duwen, dan moet ik ook even de naam nou trouwens van schuldig blijven, want het staat net op mijn liedje. En misschien komen we het dadelijk nog wel een keer tegen dat ik dat even kan vermelden. Inmiddels gaan we door naar nummer 13 en dat is de drumband van Jong Nederland. En zij spelen met muziek. Ook ieder jaar zien zij erbij. 15 maanden maken ze muziek. En dat is een slagwerkgroep eigenlijk van de drumband dus van Jong Nederland. En dan gaan ze in dus de drumband van Jong Nederland. En dan gaan we door naar nummer 14. En dat is Soberje in gevolg. En dat is Ilona, de prinses uit 2007. Die samen met de kinderen en verwanten en vrienden, vriendinnen. Dat die doen die ook weer mee aan een optocht. Een kleine groep van 9 mensen, 9 personen. En zij proberen de optocht een beetje op te kleuren. Je ziet het, verfputjes, alles hebben ze bij zich. Wat meer kleur geven aan een optocht. Ze gaan nog rond met het penseeltje en hebben de mensen naar de straat weer nog een beetje gekleurd, een beetje bijgekleurd. Waar ze nog een beetje blij kijken. Zullen we nog meer liefhebbers? Verf erbij, penseeltje erbij gezet. Ja, en ze vragen ook nog een handtekening van hem. Dan komen we aan bij nummer 15. De eerste grote wagen in een optocht. En dat is oplossing voor de kredietcrisis, zeggen zij. Dat is de groep noemt zich Scheid eraan. En ja, je weet het, het is al zo'n beetje een half jaar aan de gang, de kredietcrisis. Alle problemen met het geld, met de banken en zo. En zij vragen of er wel een oplossing voor is. Er zit een couveur op de wagen, een bank en een automaat zit dat geld op is. Helaas. De jongens ook op een druur gestaan. Het kost wel eens meevallen. Nummer 15 dus. Scheid eraan noemt de groep zich en de oplossing voor de kredietcrisis. En je ziet dat ze komen uit Olderen. Ook van die kant doet hebben we de laatste paar jaar hebben we deelnemers. En aan de kant mensen allemaal fijn aangekleed. Dan gaan we naar nummer 16. En dat is, die noemt zich de klas altijd Leekoks. Het niet opgegeven wat hij zou doen in een optocht, maar je ziet het, hij is koploper. Hij is er echt hoog van de grond gezeten. En de kop hangt eronder aan, hè, koploper. Je ziet het. En dat zijn de meeste al, moet ik zeggen, met de losse gekken. Zeker degenen die voor een prijs willen gaan, en dat is met de duwers ook, die geven van tevoren gewoon niet op wat voor onderwerp ze doen. Want ja, je hebt altijd op de laatste dag zou je er nog mensen zien die door een idee hoe het zou je kunnen halen. En dan hebben er dadelijk twee dezelfde in een optocht en dat moet natuurlijk niet. Dan dit jaar voor het eerst erbij in Horst. De vrouwenjoekskapel moet ik eigenlijk zeggen, doet Lottem weg van de naanrecht. Ja, het is ideale naam moet ik zeggen voor een joekskapel als je het vrouwelijk bestiert. Weg van de naanrecht, dat is een echt een mooie naam. En zij doet dit jaar voor het eerst mee in Horst, in een optocht. En wat dat betreft mogen ze mee volgend jaar best terugkomen. Dat is alleen maar goed als de muziekgezelschappen uit de andere dorpen meetrekken op zondag in Horst. En van de Joekskapel gaan we natuurlijk langzaam verder naar het volgende nummer. En dat wordt de familie Geertjes. Ze doen ook al jaren mee in een optocht. Het is een kleine groep, 6 personen. En zij zien stapel op elkaar. Nou, je ziet het hier. Ze stapelen zich gewoon op. Letterlijk.
Even voor de cameraman natuurlijk en dan wordt er gestopt. Die stapelen op elkaar en de bouwen zodoende en een schone carnaval. Dan zit het hier op, dan gaan ze allemaal in trek. Prachtig idee moet ik zeggen. Schoon verkleed. En dan heb je gewoon veel plezier denk ik als je op die manier meedoet in een optocht. En daarbij als je dat net als familie Geertje hier, als je dat zo iedere 20 meter doet of zo, nou dat krijg je ook niet koud, je blijft bezig. En hier ook weer een duo wat zich niet opgegeven heeft. En dat zijn Bart Verstegen, als ik het goed zei, en Ruud Leijsen. En zij zien echt een grote wereld. En ik heb een schrik in de box gescheten. Worden er ook in. Zou je dat te eten zien? Dat wie gaat niet. In dit geval, we zien het hier Bart Verstegen en Ruud Leijsen, dus dat is echt een grote wereld door de optocht. Piel heeft hij nog in de rug zitten. En iets wat je van tevoren al had kunnen denken, wat in een optocht vuur zou komen dit jaar, dat is het rookbeleid. Het is dit jaar voor de eerste keer dat ze carnaval moeten vieren zonder dat je mag roken in de kroeg. Dus wilde roken met carnaval, dan zullen toch naar boete moeten. Als je nou veel straatcarnaval hebt, dan is dat niet zo'n probleem. Maar ja, in de kroeg mag in principe, zullen we maar zeggen, niet meer gerookt worden. En dit is de groep, dat is nummer 19, dat is de jongste toes. En dat zien de kameraden van Jan van het Centrum, dus wat heel toevallig is, Jan van het Centrum, heeft een kroeg. En die doen dus het rookbeleid hier introduceren, dat dat niet meer mocht. Allemaal verkleed als sigaret. Je gaat net ook naar een sigaar erbij door. Vuur aan in een optocht en hier het rooktentje. En je ziet het allemaal, de sigarettenmerken die er zien en misschien ook wel gewest zien, want ze zien er ook niet meer allemaal. Die allemaal dat soort sigarettennamen zitten hier op de klier staan. En hier de kleinste, dat is een peukje. Nou, dat is de rookgordijn. Die komt erachteraan. Prachtig gedaan moet ik zeggen in ieder geval van de vriendenclub De Jongste Toes. Zoals ik al zei, de vriendengroep van Jan Joosten. En dan gaan we weer naar een grote wagen toe. Biestig Weerse Brulapen noemen ze zich. Grubbevoors van de kaartschuiven. Die is gemaakt door 30 personen. En ja, Grubbevoors, dat is de laatste tijd ontzettend veel in het nieuws. Je weet het, ze willen door van alles. Je hebt het gebied het Wietveld, waar ze heel veel intensieve vierhouderij neer willen zetten. Aan de andere kant van Grubbevoors, daar willen ze een heel stuk de Maas gewoon uitbreiden. Dan moet weer een hoop grind wordt uitgegraven. Want voor, ook als overloopbek is voor de Maas. Ja, de veiling die zit aan de andere kant nog een beetje te douwen. Dus het tuinbouwgebied Californië is er nog. En in Grubbevoors vinden ze gewoon dat ze zo'n beetje aan de kant geschoven gaan weren. En dat wordt uitgebeeld hier door de Biestig Weerse Brulapen. En dat is een groep die uit Lottem komt. En daar komen we aan bij nummer 21, een duo. En dat zijn Bert en Olly. Zo hebben ze zich opgegeven. Maar wij weten dat het Bart Joosten zien en Luc Versleyen. Wij blozen het via ze af. En hij wordt letterlijk geblozen. Je ziet het. Oh, wordt nog onder de... Ja, een beetje hoger, een beetje hoger. Nee, lukt niet. Ik bloos de gaten toe. Aha. Ik zie niet meer dragen als een theeënbox blust. Maar ja, mensen, kiekers, daar zitten vanzelf de camera bewegen als ze
als thee onder de wind gezet wordt. Ik blaas de optocht af. En de andere gezorgd het net in bluste gaat er dicht. Nou, dan kan het nog heel goed komen met een optocht. Als ze niet een beetje bij blust, dan krijgen we geen gaten. Nummer 22, Gennekwats. Chinees in het postkantoor. En dat is een grote groep, 35 personen doen door mij. En je weet het allemaal in Horst. Zijn hupgebouwen zijn er afgebroken, vroeger een koksje en dat allemaal. En de Chinees is verwoest. Nou, het prachtige pand, dat moet er gewoon bij zeggen. En nou door een flink gesloopt is in dorp, in het centrum. Nou zie je pas hoe schoon eigenlijk het postkantoor is. En daar zit nou dus de Chinezen in. In de groep Gennekwats zit er ontzettend veel aan gedaan. Je ziet het hier. Prachtige kleren aan. Netjes gesminkt. Jong en al is erbij. En dat stiert ongetwijfeld garant dat ze in de prijzen zullen gevallen van de middag. En ze hebben zelfs het postkantoor nog gebouwd. Hey, dat is ook nog in zit dat. Wordt zelfs eten uitgedeeld in de straat. Maar dat is een afhaal Chinees. Zo zou je het kunnen nemen. En hier hebben we een losse gek die zich ook niet opgegeven heeft. En dit is namelijk Jan Jacobs. En die heet het over Marcella. En ja, dat gaat natuurlijk over onze wethouder Marcella Dings. Zij stopt ermee nadat de herindeling heeft plaatsgevonden eind van het jaar. Heeft zelf Dingske bezig. En Marcella heeft wat dat betreft toch nog wel druk de komende tijd. Want je weet het, de skatebaan die is er nog steeds niet. Waar moet die heen? En dan komen we weer aan bij nummer 23 moet ik zeggen. En dat is weer muziek in de optocht. Ook zij zijn er ieder jaar bij. Je zit het hier al aan het bord. Fanfare Eendracht uit de Melderse. En natuurlijk het muziekgezelschap altijd netjes verkleed. We gaan eens even luisteren nu naar het trommen. En om in de sfeer te blijven van het LVK zou je kunnen zeggen wie de nummer 2 was. Door knokenheil op dat vel van die trom. Dan gaan we naar nummer 24. Rachel Vogels is dit. En ze hebben het over de voorst, over de winter. De wintervorst, net hoe ik wil bekijken. Als koning winter regeert, zegt ze. Wat de voorst ook in de kei staan, in de kelt staan, stond er, ja, als ik het goed gezien heb. Dat de voorst in de kelt staan. Ja, je weet het, we hebben wel eens een beetje echte winter gehad in de maand januari. En het heeft natuurlijk ook te maken met dat onze vorst Jan, vorst Primus moet ik zeggen, vertrekt eind van het jaar. Nummer 25, in de grote wagen weer, vriendenclub Fullpool. Komen door Amerika als ik het goed heb. En ook zij hebben het over de kredietcrisis. En echt een actueel onderwerp. Dat speelt met volop. En we vragen dus af ook, hoe lang krijgen we er nog mee te maken? Hebben ze er misschien met carnaval deze dag nog wel last van? Dat zullen we eind of midden van de week weten. In een grote wagen gemaakt door 12 personen. En ze zeggen dat door de kredietcrisis dit jaar komen ze natuurlijk in de problemen. En het huis is eigenlijk nog niet af wat ze hebben, dus ja. Dus de vrouw blijft de vraag natuurlijk of het huis ooit klaar komt. En dat duurt misschien nog wel tot 2011, wie weet.
is niet te hopen we in het algemeen dat zal gebeuren. Dan krijgen we de Aries en de Hennies. Een duo en zou je gewoon als schottelsled door de optocht. En je ziet het, ook de schottel wordt meegedragen. En zelfs zien ze het sledje. En ik vroeg me in eerste instantie al af in de opgave van hey, hoe moeten die naam moet spreken. Maar ze hebben gewoon de Aries en Henny hebben ze andersom gezet. En dan is het dus de Aries en de Hennies. Zo zullen we het maar goed spreken. Is tenminste nog een beetje uitspreekbaar, zullen we maar zeggen. Je ziet het, ze hebben lol en hebben op de even terug zwaaien. Dan gaan we naar een kleine groep, 5 personen. De directie noemen ze zich en die, ja, dat was ook een onderwerp waar we op kost wachten, namelijk de bouwfraude. Je weet het, bij de firma Jansen en de Jong hebben ze zien inmiddels wel een paar werknemers geweest die toch iets gedaan hebben wat niet door de beugel koos, wat eigenlijk niet mocht. En dat is degene die ze opgepakt hebben. Je ziet het, de handboeien, ja volgens mij, ja, je zit eigenlijk in het kotje. En alweer nummer 28, de Aldepomp. Dat is eigenlijk de personeelsvereniging van de brandweer van Horst. En dat is een kleine groep, 24 personen zie zij. En wij krijgen de wereld aan ons veut. Dat is de titel is opgegeven hebben. En Horst heet de wereld aan de veut. Ja, je weet het. We werden weer flink uitgebreid. En doordat je al die andere dorpen erbij kreeg, links en rechts. We zien ontzettend veel namen, vooral ook in Zevenums en zo. Ja, in Horst hebben we dan al Amerika, je hebt in Oostenrijk, in Zevenum hebben Siberië, je hebt Frankrijk weer gisteren. En zo hebben links en rechts allerlei namen die eigenlijk over allerlei gebieden over de wereld gaan. En ja, doordat we de gemeentelijke uitbreiding weer hebben vanaf 2010, betekent dat ook dat je eigenlijk weer een groter stukje van de wereld in Horst aan de Maas terechtkomt. Californië, dat hebben we er al bij. De Oostenrijk, of Veld-Oostenrijk zoals het al zo mooi heet. En dan erbij zitten lopen wat is natuurlijk in het echte Oostenrijk. Ja, daar kunnen skiën hè. Siberië. Dat is het lekkerste in koud nou. En zo beeld dus de Aldepomp, dat allemaal uit met een kleine groep. Klein Lourdes in Tinderen, strak. Je ziet het grot en de kerk in Tinderen is nog gewoon, de Maria grot is nog een beetje nagemaakt. En daar wil ik nog bij het gezitten. Oh, nog een keer hier op de knieën. Amen. En zoals ik straks al zeggen, in 7 hebben we de Frankrijkweg. Ja, en ook de kleintjes die huren erbij natuurlijk in een optocht. De jeugd uit de toekomst zeggen ze, dus die moeten gewoon zorgen dat je die meeneemt. Dan leren die dat op tijd. En dan komt dat allemaal goed. Dan gaan we naar Jong Nederland uit de Meertrek. En wat hebben die? Nou, die zijn erachter gekomen dat als de gemeentelijke herindeling is geweest straks, dat Zevenum, wat ik al zei, Zwolle, Tinderen, Milder erbij is, dat de Meertrek weer het middelpunt is van de gemeente Horst aan de Maas. Ja, en dan moeten we Meertrek toch even op een voetstuk zetten. En dat heeft Jong Nederland is erachter gekomen en toch giet deze wagen over. Hartstikke schoon gevonden. De kleine wagen, dus we hebben de categorie kleine wagens. Jong Nederland uit de Meertrek.
schubben en bessen hebben ze bezig. Dat is de wagen dus van Jong Nederland. En ze hebben er veel plezier in, ze vermaken zich goed in de optocht. Dus wat wil er nog meer? Dan komen we aan bij weer een duo. Dat noemt zich Tijdloos. Een van de personen die erbij is, weet ik in ieder geval, dat is Lily Bierle. En zij zien de tijd kwijt. Ja, dat is een probleem als je een tijd kwijt ziet. Ja, ik kan misschien ook heel, dat je geen zorg meer hebt. Weet je hoe laat het is? Nou, ik zal eens even op de loge kijken. Nou, we zijn inmiddels al een half uur bezig. Dus ja, we zitten rond 20 over 2 dames. Lily Bierle dus met, ja, ik zal ze met een vriendin nemen. En dan komen we aan weer bij muziek. En dat is van muziekvereniging, moet ik tegenwoordig zeggen. Concordia uit de Meterijk. Die komen al jaren, met de ganse slagwerkgroep hebben ze bezig. En de blazers zijn er natuurlijk bij. We laten nu al eens even aan het werk. Kijk, wij hebben als jeugd trommels groot, zeggen ze. Dat is de KBO-trommer. Van de fanfare, of de muziekvereniging van de Meterijk. Zo moet ik het netjes zeggen, want het is tegenwoordig dus muziekvereniging Concordia. Blazers mogen even uitrusten. Nou, dus Jacques zei alweer haast dat we moeten beginnen, want Jacques Jenniskes van de muziekvereniging Concordia dus. En meestal, en dat is ook deze keer het geval, je zit hem door al op een achtergrond komen, zit door de prinsenwagen van de Meterijk achter, met de prins, met de adjudanten en de prinses, die is er op de Meterijk ook altijd bij, en de Rood van Elf. Maar je ziet het, we hebben nog een losse gek trouwens voor u zitten. Dus kijken of dit zich opgegeven heeft. Nee, dat is toch een die zich niet opgegeven heeft. En dat is toch een van de familie Verstegen. Paul Verstegen is dit. Ik ben het mij gans kwijt. Even luisteren. Nee, gans kwijt. Dat is niet normaal. Dat is niet normaal. Ik ben het gans kwijt. Ik ben het gans kwijt. Ja, toch. Je ziet het, hij is mij ook nog letterlijk kwijt in zijn jaren, in zijn mandoverzicht. En hier is het ook nog mij kwijt. Ja, dat kan. Dat is een probleem. Hij is ook nog een beetje gewapt. P van de Wap. Mooi gevangen. En ik zei het al, hier, de prins van de Meterijk. En dat was zeker hoor. Anders stond een dansen registraal bovenop. Kredietcrisis ook al toegeslagen in de Meterijk. Prinsenwagen helemaal zo groot. Hé, dat kan. Maar in ieder geval op de wagen, daar vind ik prins Frank de Eerste. En dat is Frank Jenniskes. De 45ste prins alweer van de Meterijk met zijn prinses Ilona. En de adjudanten Sander Ambrosius en Chris, en dat is Chris Kuppen. En ik zei het al, Rood van Elf dansmarietjes, ja, de dansmarietjes die moeten op de straat, dus ja, Meterikse dames zeggen ze altijd best wel wat centen. Maar ja, misschien daar. Kredietcrisis zullen we maar zeggen. Maar even gewoon in de prachtige prinsenwagen. Het was een heel schoon feest, ik zou de morgen missen, maar één ding nog is. We gaan wel door naar nummer 33. Dekenaat, door de nate dekens.
Wij haalden het dekenaat voor dekenmerks. Ja, en daar wordt de dekenaat gemaakt, hè. Wat dat betreft, ik hoop voor hem dat hij die niet te naad maakt, want als je toch zo de ganse optocht moet meeschouwen, dan hebben we heel straks een zware deken. En de jongens die nemen zich dus de nate dekens. En dan gaan we door naar nummer 34 en het zijn Klaus en Ali. En de Chinees brengt een postzegel uit. En via het duo, dus Klaus en Ali, gaan we door naar nummer 35 alweer. En dat is een kleine groep van 10 mensen, de Ermoedzeilers. En die hebben de wal van de skatebaan. Nou, je weet het, skatebaan, die willen ze door de Vondelse weg, willen ze door een beetje tussen de huis en een autoweg neerleggen. We zien er ook wel mensen die er niet mee in zijn en zij hebben door de oplossing voor. Kijken wat ze gaan doen. Hé, hoor dit? We hebben een berg herrie, een scherm ervoor en dit is gedaan. Nou, ik moet zeggen, dat is een hele ingenieuze vinding van de Ermoedzeilers. Ja, als je dat zo kunt doen, dan hoeven die mensen er ook niet meer te knooien. Door naar de Ermoedzeilers gaan we alweer krijgen we een grote wagen. Die is gemaakt door 6 mensen. NS Ulderen noemen ze zich. Nou ja, NS versteert kiekers, ik moet er nog steeds schuldig blijven. Ze doen nog wel een paar jaar mee in Horst, maar wie sprokkeloze laatste krachten bijeen, zeggen ze. Een prachtige wagen. Ik moet er wel in het antwoord schuldig blijven. Waarom ze je laatste krachten bijeen sprokkelen? Dus kijken of we dat ook de wagen zoet kunnen halen. Ze hebben wel aangegeven dat ze de laatste keer is dat ze in een optocht meetrekken of het daarom is dat ze hun laatste krachten bijeen gesprokkeld hebben. Het zou kunnen. Dan gaan we door naar nummer 37, een duo en dat zien Bill en Flap. En ons bank met de billen bloed gezorgd. Ik wens jullie trouwens veel sterkte als je zo de ganse optocht rond moet gaan, jongens. Je kunt het straks toch wel veulen in de knieën en de koeten. Bill en Flap noemen ze zich. En dan komen we weer aan bij muziek in een optocht en dat is dus Joekskapel. Joekskapel Alt-Izer, verwant aan de UVB moet ik niet zeggen, nee natuurlijk niet, aan de schutterij. En de schutterij, daar is Alt-Izer aan verwant en ook zij joren dus mee in een optocht. Dus jongens, ik zou zeggen, blossen maar eens even. Dit jaar vond Alt-Izer het zeker toch wel fijner om te lopen in plaats van op een wagen te gaan zitten. Verder met een losse gek, Norbert Kleven is het. Ik tik niet richtig. Ja, je ziet het. De wiezer die hier maar rond en rond. Ja, Norbert, ik wens trouwens succes met jong. Dat ze hem zeker opdraaien naar de kant. Met carnaval tik ik niet richtig. Ja. Zitten we die? Prachtig gemaakt moet ik zeggen. Je moet maar op het idee komen. En via Norbert komen we aan bij weer een grote groep.
20 personen doen er aan mij. De dikke totempool, ook al jaren erbij. Dit jaar lopen we neer. Nou ja, je ziet het. Letterlijk kun je het niet uitbeelden. Dit jaar lopen we neer en ze zien allemaal op wielen. 2 wielen, op 3 wielen, op 4 wielen. Van alles en nog wat. Prachtig verkleed die groep, de dikke totenpool. En ongetwijfeld doen die ook mij dit jaar voor de prijzen. Dan gaan we door naar Labberjoeks en duo. Dat ook jaren mij doet. Geven dat nooit op wat ze doen. Dat zien we hier dus. We hebben onze Deke en ons Marcella. En die wordt gewoon allebei weg. De Deken is al weg in Horst. En je weet het eind van het jaar bij de herendeal. Ik heb straks denk ik gezegd. Scheidt Marcella er ook mee uit. Kerk en overheid verloten Horst. Prachtig goed gebeeld door Jack Marcellus en T. Althuizen. Dikke merks. Inmiddels al per 1 februari jongsleden vertrokken in Horst, naar Munt. En Marcella mocht dus nog even tot eind van het jaar. Echt prachtig gevonden door die twee. Nou, dat was de Heike. Heike van de gemeente. Dan komen we aan bij, even kijken, de 4 maart. En dat is door een duo door de familie Kouwenberg. En dit is de familie van der Burg, de Burgies. En dat zien de jegers van Horst. Dat was trouwens even een verrassing kijkers, want er zou namelijk nog een nummer komen. En dat is nummer 43 en er zit geen in een optocht, dus die missen we ook. En via die jegers van Horst gaan we weer naar de fanfare van de Hegelsum, of eigenlijk DNF is het. En dit is al weer nummer 47, dat is de Veerhoek uit Lottem met een kleine wagen. En die zeggen de zek van de gemeente. Nou, wat bedoelen ze ermee? Nou, we hebben sneeuw gehad afgelopen januari. Of deze winter kunnen we zeggen dat we best wel veel sneeuw gehad hebben. En dat het allemaal lang duurde voordat er met strouwen en zo vonden ze. Dus die zek van de gemeente. Ja, je wat sneller moeten zien vinden zij met het schuiven, met de straten schoonmaken. Ja, je kunt misschien tegenwoordig ook concluderen, we hebben ook veel meer straten gekregen ten opzichte van 20 jaar terug. Er moet ook veel meer bijgehaald worden. En dan hebben we hier een kleine groep van 3 personen en die hebben dan voor het balen gooien. En €1 en meer noemen ze zich. Deze deur, letterlijk zijn we snoep bezig en dan stiert er aan het te griepen. Ja, niks. Voor de mensen die het misschien niet, de luisteraars of kiekers die het niet weten. Baalgooien is altijd verluisteren. Tegenwoordig hebben ze niks meer. Ik hoor jongen van tegenwoordig, vangen helemaal niks meer. Ja, die was wel goed bier. Ja. Weer nee, sta ik weer verkeerd. Maar je weet, het balgooien is altijd hier op de eerste zondag na de carnaval. Traditioneel in gemeente Horst. En ja, dus je kunt het ervoor opgeven. Dan gaan we door naar nummer 50 alweer. Vriendenclub de Zekdempels. En een dreumel die hij, dit jaar hebben ze een flyer uitgegeven met hoe het ganse programma van een dreumel op stond. En een vleger noemen ze het. En die hebben ze gemaakt, een dreumelvleger. Een grote groep, 14 personen onder aan mij.
En je ziet het erachter, hebben ze de flyer eigenlijk in het groot uitgebeeld. Er staan alle activiteiten op met een Dreumel dit seizoen allemaal heet. Een Dreumelvleger. Prachtig goed gebeeld door vriendenclub de Zekdempels. En ook zij zullen ongetwijfeld in de prijzen vallen. Dan komen we in nummer 51 aan. En dat is een losse gek. Ik weet dat het Leon Varengs is. En die heeft het over het bruiloftsgebeuren in Horst. Dit jaar de Boris Troef zit die in Horst. Ja, dit jaar hebben ze bij de boerenbruiloft in Horst hebben ze zelfs 4 boerenbroedsparen. Hey, en hier hebben we ook weer 2 vasten in een optocht. Chris en Huub. En daar weet ook nooit van wat ze doen. Ik Chris zit in een bak. Oh, dat is geld. Wat zou Huub ermee willen? Hé, dit stuk toch geld toe. Hé, dit is te zeggen, hem kopen dit. Chris zit letterlijk in een bak. Prachtig gevangen, moet ik zeggen, door Huub en Chris. Ook toen wisten we van tevoren niet van wat ze deden. Geven ze ook nooit op. Mijn kerel zit in een bak, ja, is te zien, Chris. Succes of Huub. Succes ermee, zou ik zeggen. En dan komen we aan bij een grote wagen, door 8 jongens gebouwd. Ze komen volgens mij van Amerika, vriendenclub Altijd Meer. En ze hebben het station in Amerika. En ze zeggen in Amerika, er leed niks, er leed het station niet bij het spoor, daarom stoppen er geen treinen. Ze rijden allemaal de gans niet door. En dan vragen ze zich af, zitten wij op het goede spoor? Een prachtige wagen. We zitten in een locomotief. En de man is aan het kijken of aan het drinken en kijken of hij misschien wel op het goede spoor zit. Vriendenclub dus Altijd Meer. Uit Amerika. Een schitterende wagen. Nummer 53, dat zien Wendy en Suzanne. En zij gaan het geld oppotten. Wij moeten ons geld oppotten. Nou, ze hebben letterlijk het geld aan de pot hangen. Je ziet het. En dit zijn een paar jong dennen. Dat zijn Chris Cox en Imke van de Munnikhof. 2 jong dennen in een optocht. Dan komen we aan bij nummer 55, je ziet het hier. Dat zijn 3 maal voor een pilsje. Hoezo niks meer weert. En wat hebben ze het over? Nou, over de horecamunt in Horst. Je weet dat die zien munten van uitgegeven en die andere waren vervelend aan de bepaalde tijd. En je ziet het hier, Dagobert Duck hebben ze. Dan vraag je natuurlijk sommige mensen af wat heeft Dagobert Duck er nou mee te maken. Je weet het in de stripverhalen beheert hij namelijk de geldkisten allemaal. Dus hij heeft het ook over die horecamunten. Nummer 56, dat zien Cindy en Christel, het werkvolk. Nou, ze zien letterlijk aan het werk. Ze zien de werkploeg. Ploeg hebben ze bezig. Wij werken in ploegendienst. En hier hebben we ze Mert Roelofs. Vorig jaar was je er niet bij. Toen kost je hier de mol niet. Nou kost je eigenlijk ook nog niet. Maar hij kan de optocht gewoon niet missen. En Mert is dat lup lezen. Nou, dat kunnen ze hier. Geweldig. Hij laat zich door niemand van de wies afbrengen. Hoe zou je dat muntje zien aan het eind van een optocht? Je zal ongetwijfeld meedoen voor de eerste prijs. En dan komen we aan bij ons Mechjes. En ons Mechjes, dat zijn Riet Althuizen, Beb Verdellen en Miek Scheres. En dat gaat over het centrum in Horst, je weet het. Daar staan die pielkabouters en zij vragen af, waar komen wij? Hoe lang zou ze blijven zitten?
Waar komen wij Pielkebouters in ons nieuwe centrum? Geweldig uitgebeeld dus door Riet Althuizen, Beb Verdelle en Miek Scheres. Ik wil nog strak gekeken naar. Dan gaan we met nummer 59. Ja, en ik ken er ook niks aan door kiekers, maar dit is Corrie Nijkroom. Zij hebben het over de herindeling. Kubussen gemaakt. Een kleine groep, 10 personen. En ze zien er hier volgens mij een Hans ratje toe van het maken. Ze hebben er gewoon een legpuzzel van gemaakt. Dit is een hele puzzel, zeggen ze, die herindeling. De burgemeester is erbij. Die schaals in elkaar gevallen, de herindeling. Moet dat weer allemaal maar weer op zijn plaats terechtkomen. Dit is in ieder geval, ze noemen zich Corrie Nijkroom, de herindeling. Geweldig verzonnen op zo'n manier, ja, de kubussen, je weet het, moet kleuren met altijd hetzelfde zien. Hè. En dan is het allemaal netjes. En dan heb je het allemaal rond. Sneller, blauw bij blauw, rood bij rood, 3 meter makkelijk, maar dat is gar niet makkelijk. Je ziet het hier en ik krijg de kleuren weer bijna op zijn plaats van de kubus. En dan is die herindeling toch weer gelukken. En dan komen we aan bij een wagen die we best wel missen in een optocht. Nummer 42. Het zal ongetwijfeld best geweest zijn dat ze later zitten. Maar in ieder geval nummer 42 is een grote wagen. 17 personen. Zwolle draait dirt. En die zeggen carnaval is voor ons een sport. Ja, misschien kunnen we dat zo wel zeggen, kiekers. Carnaval is in feite een sport. Want als je, ja, sommigen beginnen misschien al op woensdag van tevoren, maar in ieder geval op vrijdag beginnen er al heel veel. En dat 4 dagen lang, dan is het in feite wel als onderhand een sport. En je ziet het, ze komen van Zwolle, komend jaar een bok 5 keer 11 jaar. Bestaan. Dus ook daar feest. Want 11, je weet het, dat is feest. En als je dat dan 5 keer 11 haalt, dat is 55 jaar carnaval. Al een hele tijd. En dan komen we weer terug in een optocht waar we worden, nummer 61. En dat is Woenehorst. Die gewoon een schone carnaval bouwen. Dat heeft natuurlijk alles te maken met onze prins René Kupers. Die werkt bij Woenehorst. En ook zij hebben, daardoor hebben ze gezegd, doe je mee in een optocht. En schone carnaval bouwen, dat komt uit de spreuk van prins René. En ja, dit alles dus ook met de woningbouw te maken. Dus allemaal mensen die bij de woningbouw werken. Bij Woenehorst. Of als je nou even echt wil zeggen, moet ik gewoon zeggen Woenehorst. 15 maanden onder aan mij, ze hebben zich opgegeven bij de grote groepen. En hier was zelfs de stroot nog schoon gevecht. En dan komen we aan bij onze 51ste jeugdprins van dit jaar. De jeugdprins, de jeugdcarnaval die zelf de Prinsenwagen gebouwd heeft. Dat mocht Russisch gezaagd worden. Prachtig gedaan. Allemaal zelf gebouwd door de jongens. En daarboven staat prins Tom de Eerste, de 51ste jeugdprins. Tom Vullings met zijn adjudanten Alex Maas en Pim. En dat is Pim Driessen. En het thema dit jaar voor de jeugdcarnaval is stripfiguren. Echt, de jongens hebben goed hun best gedaan. Nummer 63, dat is team Vleerbes Ian. Na een avond flink zoepen. Ja, en de kater misschien wel. Hij zoekt in de mouw. En ik zoek mijn vrouw. Ja. Krinnen van het zoepen. En daar komen we aan bij die we ook gemist hebben in een optocht, kiekers. En dat was nummer 9. In het begin van een optocht moeten staan. Die komen van een Hegelsum, een groep van Jong Nederland van een Hegelsum. De Happy Hot Dogs.
Horster Horeca trekt aan Kiet Jeugd. Prachtige wagen. Je zit hier een Kiet gemaakt. Ja, je weet het tegenwoordig. En misschien heeft het wel te maken met de prijs van de alcohol. Dat de jeugd zich hier indringt in de Kieten. En dan komen we aan bij Dimf Cox en Suzanne Verkempen. En dat is een schot in de roes. Ja, dat is textielboerderij geweest. Dat toen is een tijd terug waren de jegers van Horst aan het jagen. En in plaats van dat zo beeld schoten ze op textielboerderij. Moet ook niet doen. Dan moet ik zorgen dat je de knieën krijgt en niet ergens anders op schiet. Dat zien in ieder geval Dimf Cox en Suzanne Verkempen. En via die komen we aan bij nummer 64. En dat ziet nummer 65 mogen we zeggen. Vriendenclub Strolt niks. De lange stuk zien er net goed. Ja, de lange heet de sportcafé van Heister overgenomen in Horst in het centrum. Hij is verwoest van Herstroot naar het centrum dus. En ja, Café de Sport bestaat niet meer en het heeft nou de lange. En ze hebben er zelfs Vriendenclub Strolt niks een gans gedicht bij gemaakt. Je kunt het eventueel lezen in Echo. Ik kan er hier ook een klein stukje van voorlezen. Dan, ik zie wel eens kijken hoe we het bekomen, maar het is in ieder geval een schitterende wagen die je zit. 2 jaar terug hebben wij Strolt niks met onze carnavalswagen. Al over het centrum van Horst zitten klagen. Wij zagen, Strolt niks vingen wij het. Gemeente, het wordt tijd, dat Guido is wat aan doet. Het heeft wel even moeten duren, maar nu is er van alles aan het gebeuren. Horst is dan ook weer alweer wat beroemde gebouwen kwijt. Want Steppen in en Janse Pop, dat is verleden tijd. Er ligt er wel een groot mineveld en het kost ook nog een smeergeld. De mensen breken door ook er kneuk en jatten over die niet opgeruimde matten. Ook de lange heeft er duchtig opgehouden en door een ganse kroeg verbouwd. En in de Herstraat was het hem te klein, dus ging hij naar het Wilhelminaplein. De lange heeft zijn nek goed gestoken en is bij Van Heister opgedoken. Het is nu niet meer Café Zaal de Sport, maar het door de lange, het wordt te lange. Ook is er wel nostalgie verloren. Het is een schitterende kroeg geworden. En de rest, kiekers, moeten toch maar even in een echo lezen. Want je ziet het inmiddels, zien we hier wel aanbeland bij de Borenbrulft dit jaar. Die georganiseerd wordt door de hockeyclub van Horst. Allereerst zit hij de jeugd Borenbrulft. We waren net naar vooraf gegaan trouwens door de Kleffenzak. En bij de jeugd Borenbrulft zitten onder andere bij Chris Koppes moet ik zeggen, Lennart Wijs, Anouk Smits, Frederik T., Esmee Doeve, Koen Linsen, Anne Reinders, Silveraag en Bas Derks. En via die komen we bij de 4 broedsparen die de Borenbrulft dit jaar heet. En dat zijn er 4 uit de jaren 20, 40, 60 en 80. Die hadden dit jaar trouwens ook de Borenbrulft in de kantfabriek. Die hier onder andere zit, dat is het Borenbroedspaar uit de jaren 20 en dat zijn Geraldine Derks en Hans Moren. Borenbrulft wordt dit jaar gehaald niet op het Wilhelminaplein, de kiosk is weg en dat gaat allemaal naar de kantfabriek toe. En daarom hebben ze het een beetje, er wordt zoals ik begrepen heb, een musical opgevuurd. En dat is ook een beetje de hockeyclub bestiert. Hadden dit jaar ook een jubileum te vieren dat ze na zoveel jaar bestaan. En dat hebben ze allemaal verweven met die 4 Borenbrulftparen. En je hebt net al dus het Borenbroedspaar uit de jaren 20. En als het goed is krijgen we dadelijk ook nog de Borenbroedspaar uit de jaren 40, 60 en 80. Ja, hier het Borenbroedspaar uit de jaren 40. Als ik het goed heb, zien dat Annemiek Geurts en Guido van Lin. En ook dit jaar het Borenbrulft niet op een koets en paarden en zo wat. Maar je ziet het, ze hebben allemaal al de auto's voor de dag gehaald. Is ook zo weer wat anders. En ik kan in ieder geval misschien nog vertellen wie de Borenbroedspaar uit de jaren 60 en uit de jaren 80 zien.
Dat zien in ieder geval uit de jaren 60 is dat Hanneke Holthuis en Koen Gijzen. En uit de jaren 80 zien dat Marlies Mulders en Luc Hendricks. En alles bij elkaar is de hockeyclub het 200 mensen ingezaten, 200 leden ingezaten om mee te trekken hier in een optocht van de Dreumel dus dit jaar in de 47e optocht alweer op carnavalszondag. Je kunt weer een boerenbroedsparijn en dat zien, als ik het goed zeg, is dan dus voor het boerenbroeds uit de jaren 60. Wat ik net al zei, Hanneke Holthuis en Koen Gijzen. En de kleuren zwart en geel, de kleuren van de hockeyclub. Zij mogen dus komende dinsdag mogen zij alles gewoon verzorgen in de Meertal. En dan zal in deze auto zal ongetwijfeld dus het boerenbroedspaar zitten van de jaren 80. En dat zien dus Marlies Mulders en Luc Hendricks. En ik wens al die boerenbroedsparen komende dinsdag ontzettend veel plezier en vermaak. Allereerst in de Kantfabriek, waar dus het spel, de musical opgevoerd wordt. En daarna aansluitend het feest in de Meerthal, waar dit jaar onder andere Jonge Kloren optreedt en de onnoemelijke Vijf. Dus dat zit samen ook gerand voor een groot feest daar, na afloop van het gebeuren in de Kantfabriek dus. En hier hebben we ook een groep die zich volgens mij niet opgegeven hebben. Ik heb ze tenminste niet op mijn lijstje staan. Zonder bal, geen bal aan. Dat stond er onder andere. En via die gaan we naar nummer 68. En dat zien de hofleveranciers van den Dreumel. En dat is de vriendengroep Mergen misschien. En dat is de vriendengroep van onze prins van dit jaar, van René de Eerste. En dat is bij vriendengroep Mergen misschien. En die zeggen, we zijn dit jaar hofleverancier bij den Dreumel. Nou, allemaal prachtig verkleed als lakeien. En dat is een beetje traditie. De twee dames van de adjudanten, als ik het goed heb. Twee mechjes van de adjudanten, moet ik misschien wel zeggen. En een beetje traditie de laatste jaren. Prins Meester heeft een grote vriendengroep. En die willen zich ook presenteren in de optocht. En dan mogen die meestal net voordat de koninklijke harmonie en de prins komen, mogen die meedoen in de optocht. En zij doen dit jaar, ze hebben tenminste 38 opgegeven. Het waren er, zien er een heel deel die door beeld komen. Dus het ziet er allemaal prachtig uit. En op die manier is het denk ik een grote aanwinst in onze optocht ieder jaar. En via die vriendengroep dus, merken misschien, komen we aan bij ons koninklijke harmonie. En hebben we die gehad, de koninklijke harmonie, marcheren die door, dan komen we natuurlijk aan bij ons dansmarietjes. Die normaal voor de prinsenwagen lopen. Ze gaan wel een beetje sneller volgens mij als de prinsenwagen zelf. Maar in ieder geval, hier komen we aan bij de prinsenwagen, waar een chauffeur op zit en dat al 4 keer 11 jaar gedaan heeft. Jan Keizers. Het is de laatste keer dat hij de prinsenwagen chauffeurt, want hij stopt ermee. En ja, dat mag op een gegeven moment wel, denk ik. Als je ver en 40 jaar gedaan hebt, dan denk ik dat je op een gegeven moment ook wel in te zegt van, nou is het welletjes geweest. Hierboven zit hij onze prins, prins René de Eerste, René Kupers, de 46e prins van den Dreumel, samen met zijn adjudanten Pieter Roefs en John Hermans.
En de spreuk van de prins is dit jaar, je kunt op ons vertrouwen. Wij gaan en een schone carnaval bouwen. Eén ding kan ik zeggen, kiekers. We hebben dit jaar een schitterende optocht gezien in Horst. Zeker als ik kijk naar de laatste 3-4 jaar, denk ik dat Den Dreumel trots mag zien op de optocht die geweest is. En die zag er prachtig uit. Ik zou zeggen, tot volgend jaar.